Je ziet hier een destilleeropstelling, met daarin een mengsel van water en alcohol. De rode bolletjes zijn alcohol en de blauwe bolletjes is water. Als we de stoffen gaan verwarmen, dan gaan deze verdampen. De alcohol verdampt bij een lage temperatuur. Daarom zie je dat de rode bolletjes eerder overgaan in de gasfase. De damp, de rode bolletjes, de alcoholdamp, gaat via de grote buis naar rechts naar het kleine bekerglas. De blauwe bolletjes verdampen nog niet. Aan de rechterkant verzamelen zich de rode bolletjes. Hier komt de alcoholdamp, welke condenseert, terug naar de vloeistof alcohol. En in het linker bekerglas blijft alleen de vloeistof water over. Het is onmogelijk om een zuivere stof uit een destillatie te krijgen. Er zal altijd een klein beetje water bij het alcohol zitten en een klein beetje alcohol bij het water. Aan het einde van de proef zul je zien dat er ook wat water verdampt en in het rechter bekerglas terechtkomt. In het linker bekerglas blijven een paar alcoholmoleculen achter. We gaan nu een destillatieproef doen met rode wijn. Deze rode wijn heeft 12% alcohol. We meten precies 100 ml wijn af. We laten de rode wijn koken. Op dit moment verdampt alleen nog de alcohol, omdat alcohol een lager kookpunt heeft dan water. De alcohol verdampt en komt in deze buis. Hier condenseert de alcohol. Een mengsel van alcohol en water druppelt hier naar beneden. Het is bijna volledig alcohol, maar er zit een heel klein beetje water nog doorheen. Om de alcohol te laten condenseren, wordt de buitenkant van de buis gekoeld door kraanwater. De buis is een dubbele buis, waardoor het kraanwater zich niet mengt met de alcoholdamp. Van de 100 ml rode wijn is nog 88 ml over en de andere 12 ml is alcohol.
Voor deze proef hebben we buskruid nodig. Waarom buskruid? Buskruid is licht ontvlambaar en vandaar dat we dat gebruiken. Voor het experiment hebben we zo direct 3 kopjes nodig. Die we zo direct gaan vullen met buskruid. In elk kopje stop ik 1 theelepel buskruid. Pak nu een soort alcohol. Ik heb daar 10 druppels alcohol die ik ga vermengen met die ene theelepel buskruid. Pak nu een ander soort alcohol, wat minder hoog in alcoholpercentage. Ook weer 10 druppels in het andere kopje samenvoegen met de buskruid. En de laatste fles, dat is 20% alcohol, dat vermeng ik dan ook met de buskruid om de proef te gaan doen. Nog heel even vermengen. Zoals je ziet, zie je bij het eerste kopje gebeurt er niks. De alcoholpercentage ligt te laag. Er is toch te veel water bij de alcohol. Het tweede kopje is dan een hoger alcoholpercentage, maar daar ook gebeurt niks. Dit ook weer omdat het alcoholpercentage te laag is. En bij het derde kopje ontbrandt de buskruid, dus de proef is geslaagd. Een hoog alcoholpercentage.